Dus we gaan jouw kennis over mij testen. Ja, had je nou maar geleerd, hè? Hey, hallo. Leuk dat je kijkt. Ik ben Bianca. Ik ben Jeroen. En wat gaan we doen vandaag? Vragen beantwoorden. Ja, dat gaan we doen. Nou, de eerste vraag is beantwoord. Yay, heb ik hem goed? Yay! Ga ik door voor de koelkast? Nee. Oh. We gaan vandaag de boyfriend tag doen. Jouw idee. Jij had de Dat is mijn idee. Ja, jij hebt hem op de planning gezet. Hoe kom je er in godsnaam bij? Nou, eigenlijk was het idee van Jenna Minnie, dus we zullen ook eventjes, waar komt dat ook alweer linksrechts? Ja, hier zetten we even een linkje naar het kanaal van Jenna Minnie, dus Jenna, dankjewel. Tenminste, een tag, dat is natuurlijk altijd, dat zijn vragen of een challenge die je zeg maar doorgeeft aan mensen, door ticketje zeg maar. Dus de boyfriend tag, dat zijn dan vragen die de boyfriend over de girlfriend moet beantwoorden. Juist. Dus we gaan jouw kennis over mij testen. Ja, had je nou maar geleerd, hè? Nee, ik heb de vragen gezien. Ik denk zelf... Ik ken je ook pas net. Ik denk zelf dat je best wel veel vragen al weet. Nou, kom maar op. Hier zijn de vragen. Vraag 1. Ze zit voor de tv. Waar kijkt ze naar? De leukste series, dat heb ik gezien in onze trailer. Bij de hand. En ook nog een antwoord die alleen jij kan weten en niet de kijker. Eén ding waar jij naar kijkt? Ja, als ik voor de tv zit, waar kijk ik naar? Afgezien de tv, je bent er bij de hand. Nou, geen illegaal gedownloade series meer, maar wel netjes Netflix. Netjes Netflix. Netjes Netflix. Ja, vooruit. Ik keur hem goed. Noem iets wat ze niet lust. Augurk. Ja, dat is ook niet zo moeilijk. Volgens mij kan je een hele... Olijven. Kappertjes. Ja, gaan we verder. Overal, alles waar hij hem op zijn donder voor krijgt als hij het in het eten doet. Azijn. Ja, mag ook niet. Jullie zijn uit eten. Wat bestelt ze te drinken? IJsthee. Dat is omdat ik het thuis niet heb. Dat is heel simpel. Terwijl thuis kunnen we het ook prima halen hoor. Toen. Nou, mooi. Ga jij IJsthee halen? Eerst even die video afmaken. Wat is haar schoenmaat? 38. En dat weet ik, want er staat verderop nog een schoenendoos en er staat maat 38 op. Dat is niet eerlijk. Als ze spullen zou verzamelen, wat zou dat dan zijn? Ja. Ik weet het zelf ook niet. Ja. Ja, ik weet wel iets wat we eigenlijk een beetje samen wel soort van verzamelen. En dat zijn knuffels en beeldjes en zo van diertjes. Sowieso de diertjes zelf verzamelen we ook. Gewoon alles in het algemeen, ook kikkers en zo. Wat, Nou ja, vooral katachtige. Ja, katachtig. Dat klopt wel. Maar nee, ik heb niet echt een verzameling of zo. Ik kan me niet herinneren dat ik iets verzamel. Je verzamelt toch knuffels van mij? Ja, nou. Eigenlijk niet. Wat is haar favoriete broodje? Broodje rosbief natuurlijk. Broodje rosbief. Ik heb echt geen idee. Dit is echt een hele slechte, want deze zou je echt moeten weten. Nou, ik hoor al een oh ja moment aankomen. Kom maar op. Nou, het meest simpelste is misschien niet waar, maar een broodje hamburger. Oh ja, had ik ook kunnen zeggen. Ja, had ik ook kunnen zeggen. Noem iets wat ze elke dag zou eten als het kan. Nou, broodje hamburger. Dat kan ook wel, maar... Of pizza. Pizza? Daar hou je toch helemaal niet van? Wat een lange video. Wat is haar favoriete ontbijtje? Het is niet heel verleidelijk om gewoon weer het broodje hamburger te zeggen. Maar als ontbijttijden doe je nog net niet. Nog net niet. Nog Doe het als net brunch. niet. Nee, ja, het ontbijtje is wel meestal van die Wasa-crackers, dat soort dingen. Dat heb je als ontbijt. Ik weet niet of je het lekker vindt, maar... Wat is haar favoriete muziek? Nou, je ziet daar een paar instrumenten hangen en zo. Dus eigenlijk alles wat ik daarmee doe, dat is jouw favoriete muziek. Wat jij daarmee doet. Dus als je het laat hangen, dan ben ik daar heel blij mee. Ja, het is gewoon irritant. Ik ben zelf irritant. De katten die rennen er vandoor. En dan hoor je zo in het huis zo pling pling pling.
Nee, maar jij bent gewoon jaloers. Ja. Verderop hangt nog een ukulele, die is van Bianca. Je kan daar toch al gauw altijd een kortjakje ziek op spelen. Jij noemt het nog steeds Twinkle Twinkle Little Star. Zo Maar heb ik het geleerd. Ja? maakt niet uit, het is hetzelfde liedje. Het zijn dezelfde nootjes. En Lekker nootjes. En daar doe je dan heel erg je best op. Nou ja, ik speel al wat langer gitaar en zo, dus zo'n ukulele, ja, dat is eventjes omschakelen, maar ik kan er op zich wel gewoon een liedje op spelen. En dan zit jij dagen te oefenen en dan kom ik en dan speel ik dat liedje en dan... Ja, dan ben jij gefrustreerd, dat begrijp ik. Ja, dus kortom, ze moeten gewoon daar aan de muur blijven hangen. Top. Wat is haar favoriete sportteam? Hou je van sport dan? Dat was mijn antwoord ook. Welke kleur hebben haar ogen? Het is altijd als ik een kleur ogen noem, dan zeggen mensen zelf dat ze een heel andere kleur hebben dan ik zeg. Dus ik waag me hier niet aan. Nou zeg. Ja, Antwoord. het is wel een beetje blauw-groenig. Geen groen. Grijzig. Hoe kom je... Ja, ik wilde zeggen, hoe kom je aan groen? Zit hier groen in? Ja. Nee. Ja, dat is je eigen groen. Blauw-grijzig. Ja. Wat doe jij waarvan ze zou willen dat je het niet doet? Dit. Dus ik kan er niks aan doen. Ik doe het al vanaf dat ik kind ben. Maar Zien ze niet. als je stof zo strak hebt staan en je trekt zo'n plootje, dat vind ik ontzettend fijn om daar dan zo met mijn vinger zo mee heen en weer te gaan. Ja. Zo. En dan dat plootje zo heen en weer halen. Dat vind ik fijn. Dus hij vindt het bloedirritant als ik dat doe. Waar is ze geboren? Nou, regio Rijnmond, dat wist je al als je onze trailer hebt gezien, maar Ridderkerk. Je bakt een taart voor haar verjaardag. Wat voor taart is het? Nou, die ene keer dat ik een taart heb gebakken toen jij jarig was, dat was een pizzataart. Het was eigenlijk gewoon de bedoeling dat het een pizza zou worden, maar Het is fout gegaan. Hij is een beetje, in plaats van plat, is hij... een beetje de hoogte ingegaan. Dus de bodem was zo dik, maar hij was wel lekker, toch? Dat is wel interessant, ja. Ja. Dus een pizzataart. Nu denk je dan van burgers en pizza's. Gaat het ook nog over andere dingen? Ja, wel. Pannenkoeken, Wat voor sporten heeft ze allemaal gedaan? Nou komt het. voetbal, Nee, voetbal. voetbal. Nou, ik dacht, er komt het hoor. Slapen. Je wilde hockey doen, maar dat mocht niet van je vader. Dat klopt. Je hebt vast ook een zwemdiploma. Klopt. 2. Wat zou ze uren kunnen doen? Dat is een makkelijke. Liggen op bed, slapen. Oh, en wat je ook heel erg lang vol kan houden is binge-watchen. Zij kan dat echt all day. Het liefst in bed. Kan ze tussendoor even slapen. Elke Netflix-abonnee die kan dat. Ja. Ja, maar de vraag is niet wat jij kan wat andere mensen niet kunnen. De vraag is wat jij uren zou kunnen doen. Nou, dat. Wat voor uniek talent heeft ze? Ja, maar het moet dus een uniek talent zijn waarvan jij zelf ook vindt dat het een uniek talent is. Nee, dat hoeft niet. Er staat wat voor uniek talent heeft ze. Dus dat kan gewoon iets wat jij uniek vindt. Nou, je hebt één echt uniek talent. En Dat is met jou omgaan. dat is dat je heel goed met mij om kan gaan. Nou zeg. Ja, nou dat kan niet iedereen. Anyway, de laatste. Nou, zou jij... Ik geloof je toch alles wat je zegt hierop. Hoe lang zijn jullie al samen? Het is nu 22 maart. We zijn vandaag 3 jaar, 6 maanden en 8 dagen samen. Nou, als je het ook leuk vindt dat we zo lang samen zijn, geef deze video dan even een dikke duim omhoog. Ja, hoop je dat het nog 1 dag langer wordt. En doe hieronder ook even je voorspelling inderdaad voor hoe lang we nog samen zijn. De winnaar die krijgt, nou, niks. De winnaar krijgt mij. Maar we hebben net al geconstateerd dat je een uniek talent nodig hebt om hem te kunnen verdragen. Dus als jij ook zo'n uniek talent hebt. Denk je dat te hebben? En wil je me een dagje lenen? Top zijn. Laat dan ook even een reactie achter. Leuk dat je keek. Tot volgende keer. Doei. Ik ga wel slapen, ja? Ga je maar slapen. Nou, maar we hadden net al... Zie je, zit hier weer te friemelen de hele tijd. Dat doe je expres.